Prachtig, kijk dan. Ja, Dat is anders. dat is vinnig. Kijk, daar is Corina. Kijk dan. Daar is Corina. Leuk dat je beestjes. Maar, Kijk daar, dat is kom maar Corina. kijk, zet de elke dag moeder gaat. Ik pak het van met koor in die kar. Leuk zeg. Wat maak julle? Vruchtenslaai. Hier. Het lijkt meer naar een watermoenslaai. Dat is niet eens een watermoen. Dat is gewoon een watermoen. En dan... Snij op kijk. Ja. Ga erop staan. Dat lijkt lekker. Dat is een hele lekkere dag. Waar is mijn naam? Auw. Ja. Je moet doen dansen mee. Wat maak julle? Ja, het waterlemoen. Maar blijf zo. Ja. Het waterlemoen niet. En dan moet ik wel aan.
Wacht eens, Nadia, dit is Royo. Je moet voor hem springen, dan kan je die trap hier raken. Nico, ek dink dit is wel maar. Hup, amper. En dan, yo, mooi. Mooi zo. Nee, ons wil jy uitkom. Maar nee, dat is op een uitslag was ik daar geweten wat hij daar staan. Ik daar opgepakt. En toen ons die hele plek die hele plek van die dieren, die staan hij nog tot ons terugkomt. Ja, dat is mooi. Dan moeten we wel uitzoeken. Ja, ik zie gokken. Ja, ik doe vooruit. Nadia gaat niet zijn. Ja, ik heb het amper al aangevallen. Die kleintje was vast, ga ik bij de deur. En die kleintje als ik het zien. Hallo olifant. Jullie die olifant gaan zoen toe. Jullie die olifant gaan zoen toe. Nee.
Hij springt heel hier rond. Ja, ja. Hierop. Wow, ini apa? Kira ikan apa sih? Kami jadi melihat. Fred. Ja, dus eigenlijk is een dingetje van ons. Kom maar hier voor mij. Ja, dan kan je heel illusie zo niet meer doen. Nee. Kom je niet heel rechter? Die wiel zit daar voor en ik weet niet heel. Kijk eens, die wiel zit niet zo. Nadia? Nee, die zag niet zo onder. Nee, die zag er niet zo links voor. Ja. Kijk, kan zo mooi voor die leeuw zien van hier af. Het is niet baie mooi leeuw nie. Hij lijkt me half gehaven. Wat is die kant? Ook leeuw. Papa gaan stap terug. Papa gaat chorren rijden. Papa wil Ik denk dat hij zo mooi op het toren. Ja, Nee. Ja, dat is papa. Daar wil ik dan niet zo, dan kun je mooi zien. Ja, dat kan niet in het papa, heel mooi zien. En je ook op onder die bomen. Wat? Dat is waaien nog. Dat is wel drinken. Ja, drinken een kleintje. Die bijbokjes, zie je Nadia? Nee, ik ga je niet aan, maar ze doen het. Mama, Hey, ik heb niet nog een serie. Nee. Ik heb hem niet zo spijt ook af, nee. Maar hij moet dan vroeg aan het slapen, nee.
Deze guy is op boot. Wat wil je? Wauw, wat is dit? Hij heeft mieren. Ach, zak maar. Alleen laat een kijkje zien. Ga je. Dit is een rode riviervark hier. Kijk, dat is heerlijke vark. Dank wel, ja. Het is een stien uit Dit is wel anders dan ik dit al. Mooi. Ja. Zie je onderdoos van die Mooi. Ja. Wat doen die hier zo? Dat is zo voor een plek. Ballon. Die is nog hier. Nee, dan niet goed. Water. Hier kijk je groen water. Dit is jullie water. Ja, mooi. Oh, nou kan hij opstaan. Kijk dan. Kijk die klein hier. Ja, dat is een baba Indie Nadia. Oh ja! Kijk, nee, dit is drolle en niet zwemmen. Ja, Het is lang. kijk dan. Oh, Yuck. Dit is best zeker wel gediend. Ik heb het gezien. Ja. Oh, wauw. Dit is een dooitje. Jachtlijperen. Ja. We gaan kijken voor die jachtlijper. Lijkt eens goed.
Yeah, there's not moving in there. Eh? There's not moving in there. Maybe just. We moeten het Kus zwaai jij nou, Lia? Klauwa! Een van de 7 schoonheden. Hè? Er zit niks in, man. Hebben ze hier zomaar een speen gegeven, er zit niks in. Lekker! Ja. Oh. Hallo. Hallo. Wil je koeken? Jawel. Ja, komt de koningin van Sheba. Zeg, ze ziet jou. Ze ziet jou. Hallo, Bokkie. Ze zegt jou. Ja. Wat is je mami? En mama? Hè? Ja, het is lekker, hè? Gooi hem weg. Oh, je is hij is koud. Ik zie niks in, hè? Nee. Hou je van die dingzeuren? Baie dankie dames en heren dat u vandaag gekom het om Stadverkeerskyk te doen. Wat buiten wil, ons hoef hier te lekker aan en ons hoef hier geniet. Kijk, ons gaan, ek gaan nou open met skriflesing. Saam 4 nou die Bijbel vast hou. Dan om 8 uur gaan ons muziek stukken speel. Om 8:15 gaan ons 'n pauze hou tot 8:45. En dan gaan ons 'n soort van fictionele spel speel, dus net baie lekker hè. Oké, dan 9:15 gaan ons die geskenke uitdeel en 10 uur is die sluiting. Okay. So ons gaan nou met die eerste speletjie begin die Bybel verstaan. En dan moet jy die span by elkeen plek jy 'n naam kies. Dan sal ons die naam op die bord skryf en dan gaan ons die punte vir die Bybel vas maar daarop skryf. So, ouma se vraag. Oma. Oud Testament. De voltooide vers. Ek is die Here, die van alle mense. Is my Zijn weer?
Ek is die Here die van al die mense. Is iets vir my Onmogelijk is een tweede vraag. Dat is die Almachtige. Wat ziet u dan antwoord? Niets is voor mij onmogelijk. Ja, en die eerste ene? God, ik zie de Almachtige. Wat is groep op? Groep. God. Nee, Ja, die allemaal. kijk, wat is het antwoord? Dat zeg maar. Ik stuur hem niet. God. Allemaal moeilijk. Kijk, ja. Ja, goed dan. Oké, nu is het om Jozef. Ja, dat is Ik kan foto maken. Nummer 1. Nee, geef maar uit voor een vraag. Twee. heel moeilijk. Wat dit goed koers van die tuin van die Engel gezet om die toegang tot die boom van die lewe te bewaken? Die veelste dag na die hemel van Christus. Dit is De dag daarna. En die dag, maand en jaar alsjeblieft. En een uur hoor. Zaterdag. Oh, Pinkster. Ach, sorry, maar dan doe je dit. Pinkster. Nee, vijf punten van die ene doen Dit is Vijf. Nikkels. Stop ceremoniemeester, jij binoculars. Wordt een beetje voor. Niet slecht, niet gesproken. Hij wordt een beetje oud lijkt. Nou, kan allemaal niet. Ook hard het zien, maar ik moet nog steeds niet wel op zoek. Dat is mijn spel. Dat moet je weten, hij mag geen staan hoor. Nee, dit is wat is dat? Dit is bij voor. Dat is vier categorieën. Nee, dat is vijf. Eerst liplees. Ja, die is. Liplees kan ek nie geluide maak nie. Ek sê maar ek wil vir 'n middag na skool bel en sê Ik kan eerst niet anders. die tweede een is mimiek. Wij spreken Wij Dan moet ek sê Waarom is er pannen stilte? Hey? Waarom is pannen? Maar dit is 'n aksie. Dit is 'n aksie. Bijvoorbeeld 'n chirurgiese operasie uitvoer. Dan moet ek nou met my mimiek moet ek dit uitwys. En dan moet die span of die tafel wat deel is van my span moet ek vir my sê wel dit is nou operasie uitvoer. Die derde wat ek dan kies is 'n gewone vraag, né? Algemene kennisvraag. Die vierde is 'n Pictionary waar jy dan 'n woord moet lees en dan word dit op die bord geteken. En die vyfde is verbode woorde of verbode woorde wat nie mag gebruik word. Dan moet jy sê maar Jesus Korkie Maradona. En dan mag jy nie voetbal sê nie, Argentinië. Mag jy nie sê nie speler en kokaine mag jy nie sê nie. Kokaine. Jy moet nou die verduidelik sonder om daai vier woorde te gebruik. Het zijn ook praktisch Dan is span raak. Wat is die derde in? Hoe die gaan dit wys dit wil dat werk is soos volg.
Gewone vraag. Die tafel gaan 'n kaartjie trek. Hier is 'n pakker en terugleggen. So ons sit die pakkie daar binne. Dan moet die tafel of die kinders sal 'n kaartjie uittrek as dit die tafel is, die se kaartjie. Ons vat 'n voorbeeld. Hulle kies nou een van die 5 kategorieë. Hulle sê of jy hulle wil lip. Oké, ik weet hoe niet dit is. Nee, dat is ik mee kan doen. Ik zal hem ook niet kan tekenen en ook niet, ik zal hem misschien kan lipjes van dat. Oké, dit is moeilijk. Hoe moet die andere? Die verbode woorde is moeilik. Ek stel voor om op nie te kies. Oké, hoe moet die? Die mag nou. Ja, nee, hoe moet die niet? Ja, ik zal dat tekenen. Oké. Ja, die is thuis van mij geworden. Zit er Van Jan? Nee, er was nog iets op je kaartje. Jullie moeten naar waar dat hij Mag Johan antwoord? Mag hij antwoord op je? Ja, ons zal zeggen ja. Zandloper. Stoel, zitkamer. Nee, maar hij moet kijken. Moet ik klaar kijken? Open haard. Kachel voor de kachel zit. Oké, die Weet je Brana. Weet je Bran. Is hem niet aan het plan? En gratis goud wel. Afrikaans die is jij. Oké, nou we gaan niet kijken. Nee, aan Nikke. Oh, niet klaar. Hij lukt niet kaartje. Nee, Nog meer dan zo, je zou willen. Jij kan. Ja, want daar is het al eigenlijk. Ach, die deed het ook. Ja, hier gaat hij niet wachten. Where did I get fine? Vier woorden, Engels. Het is 5 minuten. De. Gordijn. Mag ik nog varen? Smile is ook kennen verder. Dat voor jou. Anders zijn monden zo verder openslaan dan die Pan? Maria. Ja, Dat is een kasteel. Kasteel. Jij mag misschien antwoord eraan. ik vind dat te veel. Oké, die zijn nu begonnen. Ja. Nou. Ik zet hem erop weer. Volgens mij is het echt goed. Kijk ook gewoon. Wat goed nog? Treinspoor. Treinspoor op waar? Ik zit hier te doen, wat je het Nee, maar dat is zo'n Hollandse idee, maar ik niet eens voor in Holland. Wat kan je altijd Afrikaans interpreteren? Locomotief? Iets, maar Wat denk aan wat? het is iets met de lucht. Maar denk aan die dan. Moltrein. Time's up. Een moltrein. Moltrein. Wat betekent dit? Ja. Swastika. Ja, Is een paardenblad in zijn. Het is een paardenblad. Trein in Nieuw-Zeeland. Ik heb daar eens gestaan zitten weer. Kijk eens op. Oké, kijk eens om. Dit is een mijnkarretje. Dit is een mijn en dat is een karretje. Voor jou.
Waar? Ah. Roepen. Wat radio luister. Geluid. Scherp draaien. Batterijen. Batterijen. Dan maak je zo tegen. Jukebox. Input. Waterspelen. Teamwork. Jukebox. Ik weer. Ik weer. Rocky Horror Show. Doe nou Jan. Praten opnemen! One track minded. Oké, als gaan we volgende. Was het met de Barbie speel? Een Barbie. Met de Barbie speel. Met de Barbie boek speel. Ja, Nou, dan sta je ons net. je bent nog niet naar binnen. Niet in die wacht even een video gesproken. Ja, maar het is niet eerlijk, ik moest ook een elektronische vertolker tekenen. Ja, moet vat wat je krijgt. Ja, trainingspak. Phone a friend. Vanmorgen trainingspak. Luister mevrouw Blatter, die uit gaan omhoog. Zandloper is uit. Ja. Slecht dobbelen. Elektrische baksteen. Elektrische baksteen. Als het jongen. Die waren goed Bosman! Het eraan voor jou. Shopping. Bouwen. Bakstenen wat daar aan de. Wie is een bakstenen wat daar? Elektrische. Wat is dat krukjes? Elektrische stoken. Ja, mag ik niet uit? Als het boetebezies. Deponeer geld in een kutsbank. Geld tellen. Deponeer geld in een kutsbank. Ja. Tornado. Oh, neem maar achtertas van mij. Elektrische achtertas. Laptop. Digo. Kom jij naar wonder of dit iets van ons is? Ik denk ook zo, meneer, ja, ik denk het is... Als het training van So je lijkt op taarten. Ja, dat heb ik nu wel. Dat mag ja niet zo oké. Nee, maar dat is fantastisch. Bij dan is nog zeker ik heb gelijk kaartje. Voor Ze niet het achtergekomen. en al die muurplaks. En als we bijna pas even
dat is iets persoonlijks. Nee, dis altyd 'n hartseer tyd vir my hierdie om van hierdie graad 7 kinders afskeid te neem. Jy weet, ou het 'n lang pad saam geloop, ons het 3 jaar baie intensief saam gewerk en mense het gesien waar is die leemtes van die kinders en jy het daaraan gewerk en op die ouens van die dag as hulle nou staan het 5 op graad 7 en hulle het daar bo uitgekom. Hierdie was 'n ek het nog weer het vroeër vanaand gepraat was as mens na die gemiddeldes kyk, is dit baie hoog gemiddeldes van die hoogste wat ek die afgelope 5 jaar gehad het. Groepie wat regtig waar erns van hulle skoolwerk gemaak het, die meeste van die tyd kan ek so sê. Aangename persoonlikhede. Ek het baie lekker met julle saam gewerk. Dit was my voorreg om saam met julle te werk en ek is vandag hartseer om dit afskeid te neem. Maar julle gaan 'n nuwe era aan en ek dink dit is vir julle 'n mooi geleentheid. Julle gaan dit verskriklik geniet. Met die ander kinders praat wat hier was in die hoërskool, hulle praat almal van die lekker dit is. Ons hoop julle kan dit wat ons vir julle probeer saamgee het vashou in julle harte en dat julle daarmee kan aangaan en dat julle ook die gereformeerde laerskool daar by julle gaan sal aktiveer buite dat julle van daar afkom. Ons moet altyd goeie dinge van bel om ons hoor dat kyk op na die kinders van gereformeerde laerskool bel en ons hoop julle kan hierdie goeie tradisie wat hulle van ons het daar wat hulle van ons kry wat ons ons wil graag hê julle moet dit volhou en onderwijs is. Ik denk dat ik nieuw onderwijs is, maar die jaar beginnen. Jacques lyk so, hy het nou nie sy goedes gemaak. Maar wat is nou is te lyk by jou? Meneer praat nie waar ek hoor.